Hoi allemaal, leuk dat jullie weer kijken naar Fem. En normaal zien jullie mij op een dinsdag, maar vandaag is het maandag. En dat komt omdat, ik weet niet of jullie het hebben meegekregen, maar de regeling van Fem is een beetje veranderd. Marcia vertelde afgelopen vrijdag al dat er een paar dingen zouden veranderen. Dit is onder andere een verandering. Nu zien jullie mij dus om de week op een maandag. Back to the video. Ik ga het vandaag hebben over fotografie. En dat is toch een ander onderwerp dan normaal, maar ik ben er zelf super excited over. Omdat ik fotografie zelf gewoon heel erg leuk vind. En ik kan echt heel erg lang over praten. Ik zal er geen al te lange video van maken. Maar ik ga deze keer gewoon hebben over wat je eigenlijk kan doen als je wil beginnen met fotografie. En ik alvast een disclaimer. Ik ben geen fotograaf professional. Ik vertel in deze video gewoon wat ik afgelopen jaar heb geleerd. Maar vooral als je zelf ook wil beginnen met bloggen of video's maken, denk ik wel dat advies van iemand die het ook doet altijd handig kan zijn. Niet meer als een hulpmiddel. Niet zoiets als een wet voor fotografie natuurlijk. Maar gewoon wat advies en ervaring van iemand. Een vraag die ik heel vaak krijg is de vraag: Jamie, ik wil beginnen met YouTube of ik wil een blog starten. Welke camera raad je aan? Of welke camera raad je in het algemeen aan? Er zijn zoveel camera's en het is zoveel dat je soms gewoon door alle bomen het bos niet meer kan zien. Ik was allereerst natuurlijk naar van wat wil je gaan doen met je camera en wat voor foto's wil je maken. Kijk, als je gewoon voor de fun foto wil maken, dan en gewoon heel af en toe, dan moet je natuurlijk ook denken aan het budget. Want ik kan alvast vertellen, camera, fotografie, het is niet altijd heel erg goedkoop. Maar als je er heel erg veel plezier uit haalt, dan is het wel zeker je geld waard. Nou, je vormt ook analoog. Daar begin ik alvast even mee, analoog. Denk aan Polaroid camera's of gewoon echt van die oude camera's, weet je, die echt op een fotorolletje werken. Nou, dat is super fun. Ik vind het zelf in ieder geval heel erg leuk. Het is wel heel anders dan digitale camera's. En digitale camera's, je weet wel, je maakt een foto en je kan hem gelijk terugkijken. De analoog is echt van je fotorolletje, foto maken. Je kan hem niet terugkijken en na een tijdje moet je pas laten ontwikkelen. Maar daar ga ik momenteel niet over hebben. In deze video ga ik het iets meer hebben over wat digitale camera's. Om het allemaal een beetje duidelijk te maken, ga ik er best wel algemeen over praten. Ik ga er niet heel veel op in, want dan wordt het misschien heel lange video, veel ingewikkeld. Ik verdeel daarom de digitale camera's in 3 soorten. Gewoon om het makkelijk te maken dus. De compacte camera. En daarna heb ik de systeemcamera. Dat is deze. En daarna heb ik de spiegelreflex. Nou, daar film ik momenteel mee. Die kan ik niet laten zien. Maar ik zal wel even een korte video los laten zien hoe die eruit ziet. En de compacte camera. Die is natuurlijk het allercompact. Het kleinste. En heel erg handig, bijvoorbeeld voor een vakantie. En ik denk dat de meesten van jullie deze ook al thuis hebben liggen. Dat je moeder of vader die ooit heeft gekocht voor vakantie, zoals ik al zei. En wat met een compact camera is, zijn hele leuke dingen. Kan je vaak mee filmen, kan je foto's mee maken. Wat ik persoonlijk een nadeel eraan vind, is dat je vaak niet heel erg veel vrijheid hebt met wat je kunt. Wat ik zelf heel tof vind, is met camera's vooral dat je gewoon lekker creatief bezig kan zijn. Met spiegelreflex in dat geval, en ook met systeemcamera's. Welke diafragma, ISO, witbalans, etc. helemaal aanpassen. Nou, die termen klonken misschien een beetje ingewikkeld, maar dat zijn termen die je heel veel gaat gebruiken als je echt veel fotografeert. Bijvoorbeeld diafragma, daar kan je de scherpte diepte mee aanpassen. Dus dat achtergrond mooi blurry wordt en de voorgrond mooi scherp. En ISO, dat kan ervoor zorgen dat er meer licht naar binnen komt. Waardoor het scherm wat lichter wordt en je dus lichtere foto's krijgt. Misschien heel ingewikkeld, maar dat valt wel mee. Als je even opgoogelt, vind je daar heel veel over. Met compacte camera's zit die functie er vaak niet in dat je dit zelf kan aanpassen. Vaak is het gewoon automatische stand waarop de camera zelf zegt van oké, dit zijn de beste instellingen. Heel handig natuurlijk, maar wil je zelf gewoon creatief aan de gang gaan, dan is dat een minder goede oplossing. Daarna hebben we de systeemcamera. En de systeemcamera kan je eigenlijk zien als een soort van tussenstap tussen de compactcamera en de spiegelreflex. Hij is natuurlijk wel een tikkeltje duurder. Dit is de Canon EOS M. Dat is ook een systeemcamera. En wat bijvoorbeeld wel bij een systeemcamera kan en niet bij een compact, is dat je lenzen kan verwisselen. Er zit momenteel de Canon lens EF 22mm 1.2 op. Zo heet die lens. En kijk, hier, ik kan hem eraf halen. Kijk, zo. En wat ik zelfs kan doen, is dat ik lenzen van mijn spiegelreflex, dus mijn grotere camera, die kan ik hier ook opzetten. Maar dan moet ik wel een speciaal tussenkopje hebben. Met een systeemcamera is het zo dat je al die fotografietermen zoals ISO en diafragma, etc. zelf kan instellen. En dus je hebt zelf meer dingen in de hand. Maar wat wel het verschil is met de spiegelreflex, deze, kijk, als je lens eraf had, zie je het al. Heeft hier een digitaal schermpje. En mijn spiegelreflex zit er altijd echt een spiegel, vandaar de naam. Er zit een klein spiegeltje.
Systeemcamera's die zijn dus echt digitaal. En spiegelflexen die werken met een spiegel waardoor zeg maar, het licht op die spiegel komt. En het is best wel ja, een beetje misschien ingewikkeld om uit te leggen. Maar die werkt van binnen dus gewoon anders dan zo'n camera. Daarnaast zijn systeemcamera's vaak ook veel compacter. Als ik bijvoorbeeld naar events ga, neem ik deze veel liever mee dan mijn spiegelflex. Volgens met deze camera, en ik heb heel vaak reacties gekregen van Jamie, wow, de kwaliteit van je camera lijkt echt super mooi van je vlogcamera. En allereerst kan ik zeggen, er zijn heel veel merken die gewoon systeemcamera's maken. Denk aan Canon, Nikon, Sony, Samsung, whatever. En als allerlaatste natuurlijk de spiegelflex. En ik moet eerlijk zeggen, ik ben echt groot fan van mijn spiegelreflexcamera. Wat ik zelf heel erg tof vind aan de spiegelreflexcamera, dat heb ik al verteld, is dat je gewoon, je kan er zoveel mee. Er zijn heel veel soorten lenzen die je kan gebruiken of kopen of aanschaffen. Ze zijn natuurlijk wel heel duur, vaak. Het is een dure hobby, ik geef het toe. Maar je kan, ja, een compactcamera bijvoorbeeld is heel handig voor leuke plaatjes schieten. Maar een spiegelreflex, daar heb je gewoon zelf veel meer controle over. En dan kan je veel meer creatief mee aan de slag gaan. Je moet het vergelijken met koken. Je kan ervoor kiezen om een kant-en-klare maaltijd te kopen, wat vaak erg lekker is. Maar je kan ook zelf een maaltijd maken. Ja, wil je een lekkere maaltijd, moet je wel goed kunnen koken. En moet je natuurlijk wel verstand hebben van hoe je alles maakt. Nou, hiermee moet je vergelijken. De spiegelreflex is eigenlijk het koken. Als je gewoon erin verdient en je kan het goed, dan kan je hele mooie foto's maken. Maar doe je maar wat, ja, dan wordt het gewoon helemaal niks. En de compactcamera kan je bijvoorbeeld vergelijken met kant-en-klare maaltijd. Hij maakt altijd wel redelijke foto's. Maar je zal nooit echt een uitschieter worden. Of je zal er nooit echt heel erg zwaar onder liggen. Daarnaast heb je met spiegelreflex nog ook heel veel soorten. Ik ga het even over Canon nu. Omdat ik van Canon persoonlijk iets meer. Canon heb je bijvoorbeeld de Canon EOS 1100D. Zo heet dat model. Dat is van de spiegelreflex familie. De goedkoopste. En ik zou het ook het instapmodel noemen. Waarom? Qua specificaties zie ik toch wat minder dan bijvoorbeeld de Canon 5D. De Canon 5D is echt zeg maar de king van alle Canon spiegelreflexen. En ja, het is ook heel erg mooi, geef ik eerlijk toe. Wel erg prijzig. Je zit aan de 2.000-3.000 euro. En de Canon 1100D bijvoorbeeld. Die zit volgens mij aan de 200, 300. Nog steeds niet goedkoop. Maar er zit heel veel verschil in. Je wil ooit een spiegelreflex aanschaffen en je wil een budget. Kan je voor de Canon 1100D gaan. Daar kan je zelf gewoon goed mee spelen. Door bijvoorbeeld met ISO te spelen. En de diafragma, et cetera, et cetera. En het is toch een vrij budget manier. Daar zit vaak ook de standaard kitlens bij. Spiegelreflex bestaat uit een body en een lens. Een body is eigenlijk gewoon de camera zonder lens erop. Nou, zonder lens kan je geen foto's maken. Dus een lens is altijd erg belangrijk. Spiegelreflex hebben altijd een kitlens. Een kitlens is eigenlijk de standaard lens die je er meestal bij krijgt. Nou, een prima lens. Je moet niet al te veel dingen ervan verwachten. Maar het is echt gewoon een prima lens die vaak nog een goede foto kan maken. En waar je vaak ook goed mee kan beginnen om gewoon alles een beetje onder de knie te krijgen. Wil je later je camera stash uitbreiden, kun je natuurlijk kijken wat voor lenzen nog meer bij je passen. Goede tip wat ik altijd doe als ik bijvoorbeeld zit te kijken naar camera producten. Kijk gewoon op YouTube. Ik kijk heel vaak naar het kanaal, het heet Digital Ref. En die maakt een kanaal waar hij allemaal cameraproducten reviewt. En ik geef eerlijk toe, dat klinkt echt een beetje nerdy. Maar ik kan soms echt uren achter elkaar de video's bekijken. En dan kijken hoe die, ja, hoe die met die camera's werkt. En super interessant. Dus wil je ook kijken wat voor body of camera, voor spiegelreflex of systeemcamera of zo, of daar iets tussen zit, kijk gewoon even naar hun kanaal. Het is wel allemaal Engels, maar je ziet echt gewoon hoe ze ermee bezig zijn. En ze laten ook echt gewoon zien wat voor resultaten daaruit komen. Heel tof. Daarnaast, ik vertelde net over de Canon 1100D, maar ik vond ook de Canon 600D. Nou, ik weet heel veel bloggers en vloggers hebben die. En dat heeft een reden. Waarom? De Canon 600D heeft een schermpje dat naar zich toe kan draaien. Waardoor ik tijdens het filmen gewoon mezelf kan zien. Stel, je wilt zelf ook vloggen en je hebt zoiets van, ja, ik wil ook een camera waarbij ik mezelf kan zien. Zodat ik gewoon weet dat ik niet alleen mijn borst film, maar ook mijn gezicht. Dat is wel zo handig. Dan kan je eens kijken naar de Canon 600D. Dat is dan wel echt een aanrader. Een hele algemene video voor stel je wilt beginnen, maar je weet gewoon niet waar je moet beginnen en wat voor camera je moet. Dan hoop ik dat ik jullie hier een beetje mee op gang heb geholpen. En schroom niet om vragen achter te laten in de reacties, want ik vind het heel erg leuk om jullie hiermee te helpen. En vaak is het, ja, zoveel dingen zijn er die... En vaak is er zoveel informatie als je op internet zoekt, dat je soms gewoon niet helemaal weet waar je moet beginnen.
En ik vind het heel erg leuk om jullie daarbij te helpen. Dus laat gewoon je vragen achter. En ik hoop dat jullie het leuk vonden dat ik een keer zo'n video maakte. Wat willen jullie weten over fotografie? Ik heb nu gewoon globaal over camera's gepraat. En het genuimd mag dat jullie het leuk vonden. Te abonneren. En dan zie je niet volgende week meer, maar die week daarop. Ja, of die week daarop. En anders kan je wat vinden op mijn eigen kanaal. Bedankt voor het kijken. Doei! Shine. En dat brengt ook een plek voor een nieuw iemand. Namelijk Sunny. Sunny Verhoeven.